En voor de buitenstaander, waar hoor je het aan? Waar voel je het aan? Nou, ik denk dat het in het algemeen voor muziek geldt dat als muziek gemaakt wordt uit het hart, dat je dat vanzelf voelt. Dat is eigenlijk niet te verklaren, dat is er of dat is er niet. Jij doet carnavalsmuziek, drukke dagen dan, hè, neem ik aan. Ja, hele drukke dagen, maar wel hartstikke leuk om te doen. Ja. Nu Weert, volgende stop? Wat zeg je? Nu Weert, volgende stop? Nee, Weert is mijn stad en daar heb ik mijn agenda vol mee staan de komende dagen. Jos Menne, dankjewel. Een druk man deze dagen. En Tom, hoe belangrijk is die muziek voor het carnaval? Ja, enorm. Er zijn heel veel liedjeswedstrijden, lokaal, maar ook regionaal. Dit liedje wat we nu horen, Red de Ketet van Mark en Willemien Fontijn, een echtpaar. Dit is de nummer 1 van Weert van dit jaar. Maar je hebt ook die regionale concours, het Limburgs Vastelovens Liedjesconcours. Er zijn dit jaar 237 nieuwe carnavalsliedjes ingestuurd. Er is ook eentje van gedisqualificeerd omdat het niet volgens de regels was. Het had al een keer een paar jaar geleden op een cd gestaan. Hoop gedoe, een hoop spanning, een hoop sensatie. En er gaan dan 19 liedjes naar de finale en daar wint er altijd eentje van. Dat is echt een... Ja, en wij zenden dat uit. Ja. Dat is echt een songfestival, maar dan alles in het dialect ook, hè? Ja, zeker. Nou, de verschillende dialecten. Dus de dialecten van Venlo, Roermond, Weert, Maastricht, alles door elkaar. Eigenlijk dat wat Johnny Hoes al jaren geleden op LP's bij elkaar zette en waar iedereen hem voor gek verklaarde, dat gebeurt nu eigenlijk en iedereen vindt dat nu normaal. En laten we even kijken naar de winnaar van dit jaar.